Een 9-jarige leerlinge van de Divi-Divi-school in Emma-stad ligt deze week in het ziekenhuis. Ze zou slachtoffer zijn geworden van het zogenaamde haakspelletje dat nu populair is op scholen. De moeder wil dat precies wordt onderzocht wat zich op de school heeft voorgedaan. Volgens haar is de school niet goed omgegaan met het incident en kreeg het meisje niet de zorg die ze nodig had. Het bestuur van de vereniging Protestant Christelijk Onderwijs op Curaçao ontkent vandaag in de extra dat er iets mis is gegaan bij de opvang van het 9-jarig meisje van de Divi-Divi-school dat nu in het ziekenhuis ligt. Volgens de vereniging is het meisje gevallen nadat ze met enkele andere leerlingen aan het rondrennen was in de pauze. Daarna zouden alle gebruikelijke procedures zijn gevolgd. De voorzitter van het College Financieel Toezicht op Curaçao, Raymond Grades, maakte gisteren bekend dat Curaçao 2019 heeft afgesloten met een tekort op de begroting van bijna 20 miljoen gulden. Het tekort is kleiner dan in voorgaande jaren. Opvallend is dat de belastinginkomsten voor 2019 enkele tientallen miljoenen lager zijn dan tevoren was voorspeld. Grades raadde de regering ook aan om meer te doen aan uitgavenverlaging. Dit zou de economische groei van het eiland kunnen stimuleren. Gisteren tijdens de persconferentie van het College Financieel Toezicht werd ook ingegaan op het feit dat de exploitatielasten van het nieuwe ziekenhuis, het CMC, 80 miljoen hoger zijn dan voor het oude ziekenhuis, het CEOS. Curaçao wil daarom aanzienlijke bedragen besparen op het terugbrengen van de medicatiekosten, minder uitzendingen naar het buitenland, minder vrijgevestigde specialisten en een verlaging van de kosten van de laboratoriumdienstverlening. Het CFT staat achter die plannen en noemde de besparingen cruciaal. Minister van Financiën Kenneth Gijsberta ziet veel mogelijkheden voor de verdere ontwikkeling van de gokindustrie op Curaçao. Hij bezocht onlangs een conferentie over de gokindustrie in de Engelse hoofdstad Londen. Volgens hem is het belangrijk dat er eerst nieuwe wetgeving komt voor de gokindustrie op Curaçao. Daarna kan het uitgroeien tot een belangrijke economische pijler. Een 27-jarige Curaçaose man is veroordeeld tot een gevangenisstraf van 12 jaar. Dat gebeurde in Den Haag. De rechter achter het bewezen dat de Curaçaoenaar heeft geprobeerd 3 mannen om te brengen door op ze te schieten. In eerste instantie was de Curaçaoenaar veroordeeld tot 8 jaar cel. Hij ging in hoger beroep en kreeg dus 4 jaar meer. En de stroomvoorziening op Curaçao is weer in orde. Zoals bekend was het dinsdag een blackout. Woensdag heeft Aqualectra goed gekeken hoe de stroomvoorziening zich heeft ontwikkeld. En volgens Aqualectra is die nu weer stabiel.